Hello. Shall we start? Cool. Hello. Cool. Welcome everyone. Good evening. Welkom allemaal en goedenavond. Thank you for joining the Your Acoustical Body intro call. Dankjewel dat jullie bij jouw akoestische lichaam de intro call bent. We are going to talk about the history of your acoustical body and what is this. We gaan het hebben over de geschiedenis van je akoestieke lichaam en wat dit is. And if you have any questions, then try to stop us. En als je vragen hebt, probeer ons maar te stoppen. Because there is a lot to say. Want er is heel veel wat we graag zouden willen vertellen. So, so if access consciousness is brand new to you, then apparently we have an echo with translation. Yes. So, just a moment. Yes. Right. So. Is de echo er nog steeds? Okay, the echo is still there. Okay. Can we ask everyone to mute yourself, please? Thank you. Is er nog steeds een echo? Actually, is it okay? We can't for hear us echo. it's good. Yeah, good. Maybe just for you, I don't know. Cool. So, thank you everyone for joining. Cool. Dank jullie allemaal dat jullie erbij zijn. In Access Consciousness, if Access Consciousness is brand new to you, we will send out a link with the clearing statement. Als Access Consciousness helemaal nieuw is, dan sturen we strakjes de link met de clearing statement. The clearing statement is something that we will use a couple of times during this call, and de clearing statement zullen we een paar keer gebruiken tijdens deze call. And there is a video from the co-founder of Access Consciousness where he amazingly describes or details what is this. En er is een window, de stichters van Access Consciousness, waarin wordt uitgelegd wat het is. And we will share that YouTube video link plus a link to Access Consciousness so you can read more about it. Die YouTube link zullen we delen, dat je er ook nog meer over weet. So, what is the acoustical vibration? Dus wat is de akoestieke trilling? So, everything around you has its own acoustical vibration. Alles om je heen heeft een akoestieke trilling. Your body has its own acoustical vibration. Je lichaam heeft een akoestieke trilling. The chair you are sitting on, the table, your laptop, de tafel, the monitor, and your infinite being is an acoustical vibration. En jouw geweten is ook een akoestieke trilling. Actually, acoustical vibration is eigenlijk is akoestiek. It's like the building plan, the design of a house. Als het van een huis. Het plan. For example, your house has its design, right? Bijvoorbeeld jouw. And if something happens to your house, based on that plan, it can be rebuilt. En als er iets gebeurt, wat gebaseerd is door het plan, dan kan er iets uit. All you need is just builders and money. Alles wat je nodig hebt is aannemers en geld. So, for example,
with your body, you have the building plan of your body. Dus met je lichaam. Eigenlijk ook een soort bouwplan van je lijf. And if anything happens with your body, it can be rebuilt based on the building plan. En als er iets gebeurt, dan kan het dus opgebouwd op basis van dat ontwerp. Right. But how does it work actually? Maar hoe werkt het eigenlijk? So there are so many programs that we have regarding the body that sort of builds on top of this building plan. Er zijn zoveel programma's die we hebben in ons lijf die dus dat ontwerpplan zit. And illnesses and diseases are like this, are programs. En ziektes. And also, and the amazing thing is that your body is a perfect creation. En het geweldige is dat het lichaam een perfecte schepping is. Creatie. But your parents, your grandparents have their point of view. Maar je ouders en je ouders hebben hun standpunten. Your mom may say that, oh, if we will have a son, he will look like my father. Je moeder kan bijvoorbeeld zeggen, als we een zoon zouden hebben, dan zal hij eruit zien zoals mijn vader. And it will happen. Het kan gebeuren. It's a nice program. Het is een leuk programma. How nice to start your life like this. Fijn om je leven te beginnen. And your parents may say that, oh, everyone in our family had a blood disease, so we are afraid our child will have that too. En het kan ook zijn dat je ouders zeggen, iedereen in onze familie heeft een bloedziekte. En die zullen kinderen het ook krijgen. So the programming starts in a very, very early age. Dus de programmering van heel jong. And also the infinite being of you brings in many, many implants and explants from previous lifetimes. En ook het eindige wezen brengt ook allerlei implants mee van levens. All the memories of what happened with those bodies in previous lifetimes. Alle herinneringen, lichamen die je had, gaande levens. All the injuries and all the beliefs about diseases and illnesses, they just brought into this new body. Alle wonden, alle dingen die je geloofd hebt over ziektes, komen ook mee in. So what happens, it starts to have its own reality built on top of your perfect body. Dus wat er gebeurt is dat het zijn eigen realiteit krijgt, ook op jouw perfecte lichaam. So the question is that, what can we do with this? Dus de vraag is wat for me, healing was really, really important from a very early age. Voor mij was healing van klein tot aan. And I was last year I started to ask a lot of questions about miraculous healings. En vorig jaar ben ik vragen gaan stellen over verbaarlijke genezing. So I asked the universe, please show me all the information I need to know for this. Dus ik vroeg aan het universum, laat me alsjeblieft informatie zien hiervoor. And the history of that is at age of 5, my mom had cancer. En de geschiedenis toen ik 5 was, kanker. And then the doctors told her that, sorry, we can't help you. It's all over in your body. You have only 2 weeks to live. En de doktoren zeiden, sorry, het zit door je. Je hebt nog maar 2 weken te leven. So I was just 5 years old at that time. Ik was toen maar. And with my brother, we decided we will do everything for her to help her.
En samen met hem besloten wij alles te doen wat om haar te helpen. But she was so kind to us. Maar ze was zo lief. Because she made her own decision that she wants to live. Want ze maakte zelf de beslissing dat ze wilde leven. So half year later, she went back for a check-up. Dus een half jaar later terug een check-up. And the doctor said, wow. What are you doing here? You should have died. En de dokter zei, wauw, hier. En je had eigenlijk dood moeten gaan. So it was interesting what's going on. Dus het was erg interessant wat gebeurde. But she recovered. Maar ze herstelde. So that was more than 30 years ago, and she still don't have cancer. Dat is 30 jaar geleden. Ze heeft. But she was willing to change, and she changed her life. Ze was bereid om te change. Ze heeft haar leven veranderd. She realized that she has choice, and she was choosing. Ze realiseerde zich wat en ze heeft keuze. So in 2017, I was asking the universe, please show me miraculous healings. What is that? Dus in 2017, het universum is genezing zien. Wat is dat? And what started to show up, people started to come to us, and there were miraculous healings. Dus wat er gebeurde is, er steeds meer mensen naar mensen kwamen met allerlei wonderbare genezing. By that I mean symptoms and illnesses disappeared within 5 minutes. Daarmee bedoelde ik symptomen. Ik ben verdwenen binnen 5 minuten. The first one was, there was a 3-day body class, and the lady on the 3rd day came to me if I can help her. De eerste was een 3-daagse bodyclass. What happened? The lady? A lady just came to me if I can help her. Een vrouw kwam naar hem toe en vroeg of hij haar kon helpen. So we only had 5 minutes before the class start. Dus we hadden maar 5 minuten voordat de klas begon. And what can I do in 5 minutes? Wat kan ik nou doen in 5 minuten? A lot actually. You know, you attended this body class for 2 days. Several people worked on you and nothing helped. Deze bodyclass 2 dagen gedaan. Heel veel mensen hebben op je gewerkt en niets heeft geholpen. But actually, I was grateful that she thought I can do something. Maar ik was heel dankbaar dat ze dacht dat ik iets kon doen voor haar. And luckily, we didn't have too much time to do something. En gelukkig hadden we niet zoveel tijd om iets te doen. The universe has amazing sense of fun and jokes. Het universum heeft een geweldig gevoel voor humor. It didn't allow me to do the old style thing. Het liet het niet toe dat ik het op de oude manier deed. The traditional, you know, it takes an hour and a half. So, okay, what can we do here? Dus, oké, wat kunnen we hier doen? So I started to have a sense of an exercise that I was doing together with her. Dus ik begon een gewaarwording te krijgen van een oefening die ik met haar kon doen. And suddenly we found ourselves in a very conscious space. En ineens bevonden we ons in een heel bewuste ruimte. Where she had access to all the information of the root cause. Waar ze toegang had tot alle informatie van waar het vandaan kwam. Because her symptom was, and her problem was, that she had a shower a couple of weeks earlier, and she had the wrong step in the shower. Want haar symptomen gingen erover dat ze een paar weken eerder op de douche was geweest en dat ze zich daar verstapt had.
it was a slippery surface, and because of the wrong step, she had a lower back injury. Het was een gladde oppervlakte en omdat ze uitgleed, kreeg ze pijn in haar onderrug. So since then, she was unable to walk straight, and so she was bending down all the time. Dus vanaf dat moment kon ze niet meer recht lopen en liep ze de hele tijd voorover gebogen. This was a story that made her maintain the whole situation, the symptom. Dit verhaal zorgde ervoor dat het hele symptoom en alles liet bestaan, in stand hield. And since then, she tried everything. Actually, she is doing acupuncture. She tried it and it didn't help as well. Sinds die tijd probeerde ze van alles, ook acupunctuur. Dat heeft ze geprobeerd, maar het hielp niet. And also other therapists worked on her, but that didn't work very well. En andere therapeuten hebben ook met haar gewerkt, maar het werkte ook niet echt. So, and in that space, suddenly she became aware of all the elements, what were truly creating this symptom for her. En in die ruimte werd ze zich ineens bewust van alle elementen, van wat echt zoiets voor haar ook, wat het echt creëerde, waar het echt vandaan kwam. And the amazing part was that during this quick session that only took 5 minutes, we were able to, she was able to find what's going on for her. En het verbazingwekkende was dat in die 5 minuten zij kon achterhalen wat het was voor haar. So I didn't have to say anything about the root cause. Dus ik hoefde niks te zeggen over de oorzaak. I didn't have to convince her about it. Ik hoefde haar ook niet te overtuigen daarvan. She had her own experience and access to it. Ze had haar eigen ervaring en toegang daartoe. She herself went through the whole process and she realized what she was doing. Ze ging zelf door het hele proces en ze realiseerde zich wat ze aan het doen was. How she was creating this at the beginning. Hoe ze dit aan het begin had gecreëerd. All the different elements that it belonged to her son and her husband and other parts. Alle verschillende onderdelen, dat het bij haar zoon vandaan kwam en bij haar man enzovoort. So after this session, she had total clarity and no more pain and symptoms. Dus na deze sessie had ze totale helderheid en totaal geen pijn en geen symptomen meer. And all this in less than 5 minutes. En dat allemaal in minder dan 5 minuten. And after that, she was so energized and clear and happy. En daarna was ze heel erg opgeladen en blij en ja, gelukkig. Did you see there was a question? All the emotions. Read it. Yeah, so you destroyed the information with all the emotions, physicals, etc. Yeah. So. Dus je hebt alle informatie met de emoties en het fysieke weggehaald, vernietigd. Actually, in some way, yes. Eigenlijk op een bepaalde manier wel. So what happened? She became aware of the programs that she was creating. Dus wat er gebeurde was dat ze zich bewust werd van programma's die ze aan het creëren was. That she was maintaining. En die ze in stand hield. That created the whole thing for her. En dat het hele gebeuren voor haar creëerde. But of course, there was this injury that is like a story. Maar natuurlijk was er de verwonding en dat is als een verhaal. And as long as you have the story, it sounds so real. So you have to have the symptoms that belongs to the story. En zolang je het verhaal hebt, dat klinkt zo echt, dat je de symptomen wel moet hebben.
when you can access your space of the infinite being, als je bij jouw ruimte van het oneindige wezen kunt komen, then you have a totally different level of awareness and consciousness. dan heb je een heel verschillend niveau van gewaarzijn en bewustzijn. Such things as your belief system suddenly becomes accessible, and it's something that, wow, now I can see. Zoiets als je geloofssysteem wordt dan toegankelijk en dan is het zo van, wauw, nu kan ik het zien en inzien. And that allows you to choose something else. En dat laat toe dat je iets anders kunt kiezen. To realize it wasn't that thing, that story that I thought it created it. Om je te realiseren dat het niet dat ding, dat verhaal was wat je had gecreëerd. Dat het niet was. Actually, it was my choice. I created it. Eigenlijk was het mijn eigen keuze. Ik heb het gecreëerd. Yeah, so that's an amazing thing about your body, that you can remove all these programs from the body. Dus dat is een geweldig iets van je lichaam. Dat je die programma's kunt weghalen in je lijf. And just by removing it and clearing it. En door het weg te halen en te clearen. And also a little bit working with your acoustical vibration. En ook door een beetje met je akoestieke trilling te werken. These things that we call miraculous healings can easily occur. Daardoor kunnen de dingen die we wonderbaarlijke genezing noemen, die kunnen makkelijk gebeuren. And actually this thing, it's not just it works with not just your body, but with other things like so-called non-living objects around you. Het werkt niet alleen met je lichaam, maar ook met zogenaamde niet-levende objecten om je heen. As I mentioned, your table, your chair, your laptop has its own acoustical vibration. Zoals ik zei, je laptop, je tafel, de stoel waarop je zit, heeft allemaal zijn eigen akoestieke trilling. But what happens with our belief systems, we co-create a reality for ourselves. Maar met onze geloofssystemen creëren we samen daarmee een realiteit. If you look around in your life, you will see so many programs. Als je in je leven kijkt, rondkijkt, dan zie je zoveel programma's. Are you choosing to see the programs and the truth? Kies je ervoor om de programma's en de waarheid te zien? In how many places do you create your reality based on other people's points of view? Op hoeveel plekken creëer je je realiteit gebaseerd op de standpunten van anderen? For example, this thing, the acoustical vibration, can be used in very, very small and sort of insignificant things. Bijvoorbeeld, je kunt de akoestieke trilling gebruiken bij hele kleine, belangrijke dingen. So last year we were on a trip for 1 week, and when we came home, the next morning I wanted to have a coffee. Dus was it last week or last year? Last year. Oké. Vorig jaar waren ze op reis en toen ze thuis kwamen wilde hij graag een kop koffie hebben. But it was like last week. It was like last week. That's why. Maar het was net als vorige week. Yeah. And so on the following morning I wanted to have a coffee, but the milk was it expired. De volgende ochtend was er koffie, was de melk voor de koffie, die was niet goed meer. And you know, maybe it's not very significant, but well, I have this tool. I would like to use this tool. Nou, misschien is het niet erg belangrijk, maar ik heb dit gereedschap, dus die wil ik dan ook graag gebruiken.
Ja. So I wanted to play with the milk. What can we do here? Wacht, just a minute. Caitlin? Okay. Sorry about that. Thank you, no problem. De babysitter heeft een uur van tevoren gezegd doei, dus... The babysitter has her own acoustical vibration. Yeah, she does. Or Caitlin cancelled her. De babysitter heeft haar eigen akoestische trilling. Of Caitlin heeft gezegd, nou, dag, babysitter. She has a reality that doesn't work for us. Ze heeft een realiteit die voor ons niet werkt. Or maybe it does. Yeah. Yeah. Everything is the opposite of what it appears to be, and nothing is the opposite of what it appears to be. Alles is het tegenovergestelde van wat het lijkt te zijn en niets is het tegenovergestelde van wat het lijkt te zijn. Hey. Yes. How much she can contribute to us. Thank you. Ja, hoeveel kan ze aan ons bijdragen? Dankjewel. And after being 1 week away, that milk was totally expired. It smelled bad and tasted very bad, sour. Dus na 1 week weg te zijn geweest, was die melk helemaal niet meer lekker en smaakte zuur enzovoort. But I wanted to drink my coffee with milk. Maar ik wou mijn koffie met melk drinken. Right now. Nu meteen. You know, when a lazy man is at home, not willing to cook, not willing to go to the shop. Weet je, als een lui man niet wil koken en niet naar de winkel wil gaan. What can you do? Do some magic. Wat kun je doen? Gebruik de energie. So I was holding that bottle of milk in my hands and I was asking for the acoustical vibration what it had a week earlier. Dus ik hield de fles melk in mijn handen en ik vroeg om de akoestische trilling die het een week geleden had. And I was thinking about, okay, what type of programs I have in my mind where I co-create this reality. Oké, en ik vroeg me ook af, wat voor programma's heb ik in mijn hoofd waarmee ik deze realiteit samen creëer. Because actually we co-create our own reality based on the belief systems of this whole world around us. Want we creëren deze realiteit samen, gebaseerd op deze hele realiteit om ons heen. So, one of that was about bacteria. Eentje daarvan ging over bacteriën. That milk is a living thing, it's full of bacteria, and within a couple of days it breaks milk down. Dat melk vol bacteriën zit, dat het binnen een week de melk afbreekt. It is so logical, you cannot fight against it. Het is zo logisch, daar kun je niet tegenin. En ook niet tegenop. You learn to control your life. Neem maar mee. Neem maar mee. Neem maar mee daarheen. Nee, neem maar mee daarheen. Oh, okay. It's all good. We are here. She's insisting I give her the credit. Ga maar opeten. Oké. Cool. Oh, Yeah. Caitlin? They're asking if she can wave to you. Please. The acoustic wavelength needs some waving. Hello. Okay. Cool. Oh, cool. And where we were. So it's something logical that we learned, therefore we believe it's real, it's true. Het is iets logisch is. Het is iets logisch wat we hebben geleerd en daarom denken we dat het waar is. Even in the school you learn it. Bacteria is part of the natural process, it breaks down everything.
Zelfs op school leer je. Bacteriën zijn onderdeel van het natuurlijke proces en breken alles af. So we buy into it and we co-create a reality. Dus we nemen dat aan en we creëren die realiteit samen. And also you have a point of view that milk will become or will expire after 4, 5, 6 days. En je hebt een standpunt dat melk slecht wordt na een dag of 5, 6. Especially the organic milk, because there is nothing in it. It's not pasteurized, no homogenized. Yeah. Vooral als het niet is gepasteuriseerd en niet is gehomogeniseerd. Yeah, Als er iets mee gedaan is, als het bewerkt is. It didn't go through the heat treatment. Dat het niet verhit is. Yeah, and it's more vulnerable to change. En het is gevoeliger voor verandering. But actually, we were not looking for that type of change. Maar eigenlijk zochten we niet naar dat soort verandering. So I was holding it in my hands and clearing all these points of view. Dus ik hield het in mijn handen en ik heb al mijn standpunten erover gecleared. All my points of view about why milk should break down, why it's not real to have good milk. Al mijn standpunten over waarom melk slecht moet worden, zuur moet worden. En I missed the last part. Break down and then. Energetically, it was there. It's good. Okay. And then, so 5 minutes later, I tasted it and smelled it, and it was good. So I was able to drink my coffee. 5 minuten later proefde ik ervan en heb ik eraan geroken en kon ik het gewoon in mijn koffie gebruiken. So someone is just asking if I can use these tools on my car too. Yes. And we have an example for that. Ook op de auto kunt gebruiken. But just before that, so after this, I was playing with this milk for 2 more weeks. Oh, nog even. Hij heeft nog 2 weken lang met die melk geoefend. So I bought another bottle of milk because I still cannot manifest milk. Dus hij heeft een fles melk gekocht, want melk manifesteren, dat lukt nog niet. So this milk is for playing and another one was for drinking. Dus deze melk was om mee te spelen en die andere was om op te drinken. And every 3-4 days I checked it. It was sour. It smelled really bad. So I was playing with it for 5 minutes. Ja, elke 3-4 dagen checkte ik het. Dan, als het zuur rook, dan ging ik ermee spelen. And then have a sip of it. And it was tasting good, drinkable again, smelled good. Dan proefde ik het, nam ik een slokje, het rook goed. En het was weer helemaal goed. So in the next 2 weeks, I was playing with it like this. Every 3-4 days. In de 2 weken die daarna volgden, ben ik er elke 3-4 dagen mee aan de gang geweest. And then I realized I have another point of view, another program that is still around. En toen realiseerde ik dat ik een ander programma had, een ander standpunt, dat er nog steeds is. And that was about, we need to put it into the fridge. En dat ging erover dat we het in de koelkast moesten zetten. So I was taking it out from the fridge for the next 2 weeks, leaving on the bench, the kitchen bench. Dus ik haalde het daarna uit de koelkast en liet het toen 2 weken gewoon daar buiten staan. You know, we can save some money on the electricity. Hey, we kunnen wat geld op elektriciteit besparen. And how easy, you don't have to open the fridge door. En ook makkelijk, je hoeft de deur van de koelkast niet eens open te doen. and the interesting thing was, it started to not 3, 4, but 4, 5, and 5, 6 days when I had to play with it again. En buiten de koelkast was het grappige dat het niet 3 tot 4 dagen was, dat hij er weer mee aan de gang ging. And
And it was tasting good for the next 2 weeks. En dat het goed bleef voor de komende 2 weken. So actually, we went over the expiry date with 4 weeks now. Dus nu is het 4 weken voorbij de datum. Overdatum. 2 weeks in the fridge and then 2 more weeks outside the fridge. 2 weken in de koelkast en 2 weken erbuiten. I said Someone to is saying, so you sold your fridge? Yeah. Nee, dus je hebt je koelkast verkocht. And then I was starting thinking what if something wrong with this milk? En toen dacht ik, ja, wat is er nou eens iets mis is met die melk? So I had another bottle of milk in the fridge and I put it on the kitchen bench for 3 days. What's happening? Dus toen had ik nog een nieuwe fles melk en die heb ik buiten de koelkast gezet voor 3 dagen om te zien wat er gebeurde. And after 3 days, there started to be lots of pink, yellow, orange and red spots everywhere on that milk. En na 3 dagen verschenen er allerlei gekleurde stippen op die melk. So actually, Mother Nature works. Dus moeder natuur werkt. So we had the 2 bottles of milk. Caitlin. Doe dat maar. Doe dat maar. Doe dat maar. So actually we had 2 different realities next to each other. Dus eigenlijk hadden we 2 realiteiten, verschillende realiteiten naast elkaar. In one where bacteria and time, there is wear and tear and such things. Give me a sec, she keeps calling me. All right. It's faster if I just solve it. Okay. Caitlin. Oh, ja. And now, as I'm drinking my water, it tastes like milk. Sorry about that. It's all right. I just said, as I'm drinking my water, it tastes like milk. Dus echt, nu ik mijn water drink, smaakt het naar melk. Oh, how many bottles of milk do you have in your house? Hoeveel flessen melk heb je nu in huis? Yeah, we opened the milk Factory. shop. Are they multiplying? Menigvuldigen ze zich? Just joking. And so the interesting thing that bacteria. So the 2 different reality can exist next each other. Dus de 2 verschillende realiteiten kunnen naast elkaar bestaan. It's Met not een about you have to have a distance. Je hoeft er dus niet eens een afstand tussen te hebben. It's simple. It's choice. Het is simpel. Het is gewoon een keuze. You can choose 2 things at the same time. Je kunt 2 dingen tegelijkertijd kiezen. You can choose this reality where milk will not degrade or expire to exist on the bench. Je kunt een realiteit kiezen waarbij melk gewoon niet slecht wordt of zuur wordt. And 5 centimeters next to it, there is a totally different reality that everyone believes in. En 5 centimeter en daar staat een totaal andere realiteit waar iedereen in gelooft. It's just amazing that it is that simple. Het is geweldig dat het zo simpel is. The question is, which one will you choose? De vraag is, welke wil jij kiezen? Do you like coffee with milk? Wil je graag melk in je koffie? Or do you like coffee with sour milk? Of wil je koffie met zure melk? Are you a barista? Barista. You can create your own reality at your coffee shop. Je kunt je eigen realiteit creëren bij je koffieshop. Yeah. Yeah. So
Ik denk niet dat ze die bedoelen waar je rookt. About cars. Over auto's? So last year we were on a trip, and by the end of the trip, our car started to pull to the left. Vorig jaar waren we op reis en tegen het einde van de reis begon onze auto naar links te trekken. My wife just corrected me. It was my car. Oh, het was zijn auto. Zegt zij heel duidelijk. It's important. Hij heeft hem gekocht. And then, all right, I took it to the local mechanic shop to have it fixed. Dus hij nam het mee. Hij nam hem naar de plaatselijke garage om er iets aan te laten doen. And they checked everything and they said, sorry guys, we can't find any problem with this. The wheel alignment is perfect. En ze hebben alles gecheckt en zeiden sorry, we kunnen niks vinden. Hij is gewoon goed uitgelijnd. And all the parts, everything works properly. It has to be good. En alle onderdelen werken gewoon goed. Het moet gewoon goed zijn. But actually, it's still pulling to the left. So they said, we can't help you. We don't know what's the problem. Nou, het trekt nog steeds naar links. En toen zeiden ze, ja, sorry, we kunnen je niet helpen, want we weten helemaal niet wat het probleem is. However, they are really good mechanics and they know the car because we are bringing the car always there. En deze mensen zijn mensen waar we altijd naartoe gaan. Het zijn gewoon goede monteurs. This is a group of mechanics. They are all, each of them around 60 years old. They have each 30, 40 years experience with cars. Ze zijn allemaal rond de 60 en hebben zo'n minstens 30 jaar ervaring met auto's. You know, they didn't want to take money for that, so it was a free check. Ze wilden er ook geen geld voor aannemen, dus ze hebben het gratis gecheckt. They said the front tires look a bit used, but it's not that bad. You don't have to replace it, so we don't know. It shouldn't do this. Ze zeiden ook de voorwielen die zijn een beetje versleten, maar je hoeft ze nog niet te vervangen. Dus. All right, we went home and then we started to ask questions. What should we do now? Dus we gingen naar huis en hebben vragen gesteld van ja, wat moeten we nu doen? So we connected to the car and started to ask questions and communicate with the molecules of the car. Dus we hebben ons afgestemd op de auto en ons verbonden met de moleculen van de auto. And then the car said something that was really unexpected. En toen zei de auto iets wat heel onverwachts was. Not with words, just energetically information came. Niet met woorden, maar energetisch. That would give you something if it really started talking. Yeah, no, not like that. but we had awareness, information. Ze hadden gewaarzijn, ze kregen informatie, energetisch. It wasn't like Knight Rider and Kit. Het was Kit en Knight Rider. We had a different communication. Het was een ander soort communicatie. And then, so the information, Herbie, that's it. The information came that I have a point of view about women. De informatie die kwam was dat ik een standpunt over vrouwen had. That's why it was important, that's Rocco's car. Daarom vond ik het zo belangrijk om te zeggen dat het Rocco's auto is. You don't have to pull to the left. I have a point of view about women. How it's all connected. Hij hoeft niet naar links te trekken. Hij heeft gewoon een standpunt en het is allemaal aan elkaar verbonden. So, all right. We started to clear all my points of view about women. Dus ik begon al mijn standpunten over vrouwen te clearen. And then we also asked, okay, what else we should do? And then the car said, I mean, you can replace the tires. I would be happy with that.
En toen vroegen we wat we nog meer konden doen. En toen zei de auto van, nou, je kunt de banden vervangen. Daar zou ik wel blij mee zijn. And the acoustical wavelength as well. Yeah. Acoustical what? Use the acoustical wavelengths. Oké. En de akoestieke golflengte ook. So next morning we went to the place to replace the tires. Dus de volgende ochtend gingen we naar de garage die banden weer te vervangen. And then, everything happened as the car said. After that, since then the car is driving straight. En toen gebeurde alles wat de bedoeling was dat de auto zei. En sinds die tijd rijdt hij gewoon weer recht. And I have less points of view about women. En ik heb minder standpunten over vrouwen. So, one thing that we teach during this class, that is your acoustical body class, is how to communicate with the molecules. Dus één ding wat we doen tijdens deze cursus, wat we leren, is hoe je kunt communiceren met de moleculen. And also how you work with the acoustical vibration of different things. En hoe je kunt werken met de akoestische trilling van verschillende dingen. And also there is a big topic that's called indefinite living, that is about your body. En er is ook een grappig onderwerp dat oneindig leven heet over je lichaam. Ja, het is eigenlijk niet oneindig, het is ongedefinieerd. Dus er zit geen houdbaarheidsdatum. Indefinite living means that your body can live a very, very, very long life. En het betekent dat je lichaam heel, heel lang leven kan leiden. Longer than you think. Veel langer dan je denkt. Like, longer than they thought. Longer than they thought? Longer than it was taught to you. Oh, langer dan tegen je is verteld. Langer dan je werd verteld. Indefinite living is about it's your choice when you want to die, when you want to leave your body. Ongedefinieerd leven gaat erover dat het jouw keuze is wanneer je wilt sterven, wanneer je je lichaam wilt verlaten. So part of this class is activating that and start that type of communication and do those processes and clearings with your body. Dus deel van deze cursus is dat je dat soort dingen leert doen en dat je dat kunt. En you say that again. So one part of the class is to start a communication with your body. Een deel van de cursus is om de communicatie met je lichaam op gang te krijgen. And do a lot of clearings and processes on the life. Processen te doen. On the lifetime of your body. Over hoe lang je lichaam kan leven. Because actually your body can live much longer than you think. Want je lichaam kan eigenlijk veel langer leven dan dat je denkt. And your body can tell you what it desires for that. En je lichaam kan je vertellen wat het daarvoor verlangt, vereist, nodig heeft. Also, your body can tell so many informations about itself. En het kan ook heel veel informatie geven over zichzelf. What amazing things are possible with your body. Welke geweldige dingen zijn mogelijk met je lichaam. That you never imagined before. Die je ooit eerder hebt voorgesteld. On the second day of the class, we run some specific body processes. Op de tweede dag laten we verschillende lichaamsprocessen lopen. This is not in the 3-day body class manual. This is different. Niet dingen die in de 3-day body class manual staan. Dus andere dingen.
And it's really important part for you to learn the miraculous healings. En het is een belangrijk onderdeel is ook dat je er de wonderbaarlijke genezingen leert. For your body to be able to naturally vibrate those energies. Voor je lichaam, dat het op een natuurlijke manier kan trillen met zulke energieën. That allows your body to have a different possibility. Dat staat toe dat je lichaam een andere mogelijkheid heeft. So there will be lots of practice as well. Dus er zal ook heel veel geoefend worden. Just a sec. Heeft iemand last van het geluid wat ik hier op de achtergrond heb? Is er iemand die daar last van heeft? Ja? Ga ik er nu wat aan doen? Oké, Caitlin is playing her computer and it's loud. I'm going to change it. Okay. She doesn't like it. Oh well. I wasn't allowed to turn it off. Yes, I like it. So now it's on soft volume. Hij staat nu een stuk zachter. Ja, ga maar hierheen. Oh, so what contribution we can be to all the kids? Ja, wat voor bijdrage kunnen we aan alle kinderen zijn? One other thing that we teach during the class is the kingdom of we. Wat we ook leren tijdens de klas is Kingdom of We, het koninkrijk van wij. As infinite beings, you have infinite possibilities and access to infinite source of energy. Als oneindige wezens heb je oneindige toegang tot oneindige bronnen van energie. There is no such thing that you run out of energy, therefore you cannot gift anymore. Er is niet zoiets als dat je energie op is en dat je niks meer kunt geven. There is no such thing that you cannot send energy, because in this lifetime you have a certain amount of energy and you will run out of it and then it's done. Het is niet zo dat je geen energie meer kunt sturen omdat je in dit leven maar een bepaalde hoeveelheid energie zou hebben en dan is het op. Baba. Ja. You can connect to anyone and you can change, you can be a contribution to them from any distance, right? Je kunt met iedereen je verbinden. You can connect to anyone and then... And be a contribution. En een bijdrage zijn. Ik kom zo. 5 minuutjes. Kijk, 5. Kom je even hierbij zitten anders. She's now starting to pull my hand like I have to go that way and I'm like, oh, I still have to stay here for a little while longer. Come on. Laat me nou nog even. And because so big part of the class is about how you function as an infinite being. Een groot deel van de cursus gaat over hoe je functioneert als oneindig wezen. Because we have this problem that on a daily basis, who I am, and they say I'm an infinite being, but I don't see that really. Want we hebben dit probleem dat je functioneert vanuit eigenlijk als eindig wezen, terwijl functioneer dan als oneindig wezen. It's quite confusing that, well, I have to believe I am, but I can't see. Je moet heel even stil zijn. Can you say that again, please? It's quite confusing that I have to believe, but I can't see that all the time. Het is nogal verwarrend dat ik het moet geloven, maar ik kan het constant zien. And we will have a lot of practice and experience and learn how you can stay and be in that state.
We zullen er heel veel mee oefenen. Je kunt het heel veel ervaren. En om te ervaren hoe het is om in die staat te zijn. And when you stay in that state for more and more and start to contribute to others, then something else starts to show up. En ook hoe je daar meer en meer in kunt blijven. Hoe je een bijdrage kunt zijn voor anderen. En wat er dan tevoorschijn komt. Which is your potency. Wat jouw kracht is. And the more you practice the giving and being a contribution, the greater your potency comes forth. En hoe meer je het geven oefent, hoe meer je kracht naar voren komt. Stephanie has a big force, I can see. Ooh. Yeah, I'm like, ah. Someone is pulling my hand. The power being you. Iemand zit aan mijn hand te trekken. Oh, so there is a very strong energy pool next to you. Ja, dus er is een sterke energiepool naast mij. Ja, letterlijk. What would it take to do the energy pool like this, with this intensity? Hoe zou het zijn om de energy pool met zo'n intensiteit te doen? What would it create in our life? Wat zou dat creëren in onze levens? Maybe your room would be so crowded with all the people that you pull in. Hoe druk kan het worden in je kamer met alle mensen die je naar binnen trekt? Yeah. So during the class, we teach how you perform these miraculous healings. I missed the first word. During the class, we teach how you can perform the miraculous healings. Tijdens deze cursus laten we zien hoe je de wonderbaarlijke genezingen kunt doen. And we also learn really the basics of access consciousness. En ook de basis van access consciousness. But we go very, very deep with those things. Maar we gaan met deze dingen heel erg de diepte in. We are going deep. The what else is possible? What is it exactly? And how it works? Met wat is er nog meer mogelijk? En wat is het precies? En hoe het werkt? Daarmee gaan we heel erg de diepte in. Because we heard about a lot and we use it and it works, but we can go deeper and deeper. We hebben er heel veel van gehoord en van geleerd en we gebruiken het, maar we kunnen er nog veel dieper mee gaan. Ja. Veel verder. Is there any question? Zijn er nog vragen? So actually, we will hold this class in Europe this summer in June, July. I mean, many classes in Europe. Deze zomer zullen we deze cursus in Europa houden in juni en juli. And until then, we will hold a couple of more of these calls. En tot die tijd zullen we nog een paar van deze calls doen. And we are going to Netherlands as well. En ook, ze komen ook naar Nederland. When? 1st, 2nd and 3rd of June. No. Sorry. Yeah, that's the 13th to 15th. 13th to 15th of July. Sorry. Yeah. 13 tot 15 juli komen ze naar Nederland. Deventer, right? Yes, everybody can learn it and it's no prerequisite. Ja, iedereen kan dit leren. And you were coming to Deventer, right? Yes. Ze komen naar Deventer. I mean, we still have like 6 months to find the best place for the event in that area. De plek is nog niet duidelijk. Die gaan ze in de komende 6 maanden nog vinden. So Or the place will find you. Yes. Yes, yeah. And so as you mentioned, this class has no prerequisites because we teach it from the basics of access. Er zijn geen vereisten vooraf. Omdat het gewoon vanaf de basics van access begint. Because it's sort of like everything is in the manuals, everything is in foundation and in other classes, but people just don't see the big picture.
Alles zit in de manuals van Foundation en de grote cursussen. Maar mensen zien het grotere geheel niet. It is about going very, very deep into the very basics of Access, so that allows you to see the big picture. Het gaat over diep in de basics van Access duiken. En zodat je daardoor wel het grotere geheel kunt zien. So we had an agreement with your daughter and time is off now. We hebben een afspraak met mijn dochter en we zijn iets over tijd. So we really have to be in allowance. Ja, dus ik moet echt het toelaten. If you have any questions, please contact Stephanie and she will forward it to us. Als er nog vragen zijn, stel die dan aan mij dus. En dan zorg ik dat er antwoord komt als ik het niet weet. En anders geef ik wel antwoord. And of course we will answer as well and send it back. Ja, zij zullen het ook vragen en dan sturen ze antwoord terug. Yeah. All right. So thank you so much for joining us tonight. Dank jullie voor dat jullie meededen vanavond. And if you have any friends or people you know who could contribute or benefit from this, please spread the word. Als je vrienden kent of andere mensen waarvan je denkt dat ze er iets aan zouden kunnen hebben, laat het ze alsjeblieft weten. The class is already listed on the Access Consciousness website. De klas staat ook op de Access Consciousness website. We will share the link at the event. En ze zullen de link doorgeven. If you would like to register. Ook even getypt. And also we will have more Zoom calls regarding this topic and other topics as well. Er komen nog meer Zoom calls over het onderwerp en ook over andere onderwerpen. So you are welcome to join. Dus jullie zijn welkom, uitgenodigd. And thank you so much again and wish you to have an amazing evening. Nogmaals dank en een geweldige avond gewenst. Yeah, and thank you so much for your daughter as well, Stephanie. Thank you. It was so much fun. Thank you. Bye bye. Yeah. Yes. Thank you all. Thank you. Thank you. Thank you. Bye-bye. Bye-bye. Bye. Bye-bye. Bye-bye. See you.